Bart, van harte gefeliciteerd met je 12e plek. Wat vind je er zelf van? Ja, geweldig, geweldig. Ja, helemaal overdonderd door het succes. Ja, overdonderd. Ja, dus nee, we hebben in het begin van het jaar de doelstelling gemaakt om bij de eerste 15 te komen in Nederland. Nou, dat is gelukt. En ja, we zijn heel erg blij mee. Heel blij mee. Ja, hard gewerkt en ervoor en ja, met succes. Je valt wel vaker in de prijzen, geloof ik, of niet? Ja, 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 nou ja, prijzen. Eigenlijk is de nummer 1, 2 of 3. Daar ga je echt voor. Maar ja, dat moet een beetje realistisch in zijn. En dat is heel erg moeilijk. Ja, het zijn hele kleine details wat het verschil geven. En dat hebben we steeds meer in de, ja, in de smiezen en in de peiling. Hoe we dat toch dat dubbeltje onze kant op kunnen krijgen. En ja, daar worden we steeds beter in. Ja. Kopen jullie zelf in? Ja, we kopen zelf in. We maken iedere jaar voor de Hollandse Nieuwe Tijd maken we een selectie. Gaan we meerdere leveranciers af en dan kiezen we gewoon voor het beste. Kijken niet zozeer naar de prijs, dat komt op de tweede plaats. Maar ja, we gaan echt op haringjacht en dat doen we meestal 3 of 4 dagen. Johan Schaap, van harte gefeliciteerd met je 10e plek. Wat vind je er zelf van? Ja, dankjewel. Dat is helemaal fantastisch. Hadden we niet verwacht. We hadden er wel voor gegaan, maar het is natuurlijk altijd afwachten of het uitkomt. Ja. Wel bijzonder, 2 in Almelo en in Twente helemaal niks. Dus haringstad van Twente is Almelo. Ja, heel bijzonder. Ja. Almelo staat gewoon de laatste jaren goed op de kaart. En nou goed, zoals je ziet, ja, Almelo gaat ook voor kwaliteit. Wat was de score vorig jaar? De score vorig jaar was een 8,5. Dus we gaan mooi vooruit. Dus we gaan zeker vooruit. En van plek 40 naar plek 10. Dus dat is zeker heel positief. Ja, super. Ik denk dat de keurmeesters ook wel zeer zeker naar kwaliteit kijken. En de kwaliteit was geweldig? En de kwaliteit was zeker geweldig. En ook de schoonmaak was perfect. En nou, alles viel op zijn plekje. Dat was helemaal goed. Is die ook beter van smaak als die vetter is? In principe is die dan ook wel iets beter van smaak, ja. Maar het hoeft niet veel uit te maken. En de nieuwe partij die jullie hebben is ook iets vetter? De nieuwe partij is ook zeker vetter. En daar kunnen we ook het hele jaar mee vooruit. En dus, dat is helemaal top. Dus Almelo die kan voldoende haring hebben. Mevrouw Schaap, van harte gefeliciteerd. Dank u wel. Ik ben er heel trots op. Hoe lang doet u dit al, vis schoonmaken? Nou, ik was 14 jaar, ging ik al naar de markt. En ik vind het gewoon, maak van je werk een hobby. Dan gaat het altijd goed. Dus het doet het al 20 jaar? Al 20? Al 42? Ja, als je 40 jaar werkt, dan mag je met pensioen tegenwoordig, dacht ik, of niet? Ja, maar in de vis niet hoor. Nee? Nee hoor, dat gaat niet lukken hier. We gaan gewoon door. We gaan gewoon door. Mooi. Is de vis deze keer makkelijk schoon te maken of zit er geen verschil in? Wel, er zit wel verschil in. De ene hark maakt makkelijker schoon dan de andere. Ja, er zit een graad wat vaster. Dus ja, de ene haring is malser dan de andere, dus er zit gewoon verschil in. Hoe malser, hoe makkelijker schoon te maken? Ja, dat klopt.